licht als zich me schiet. Wie vaste lovers... Annie, hoi. Mag ik heel even het vragen? Hey, hallo. Hi. Hoi. Wie is het gekomen, Geert twee samen? Ja, het is even anders, hè, inderdaad. Wie is het gekomen? Vorig jaar heb ik in het LVK metgedaan. En daarna zijn we elkaar een keer tegengekomen tijdens een optreden. En toen kwam een beetje te sprake van ja, misschien is het wel een keer leuk om het samen te doen. En dat is vervolgens een keer uitgesproken geworden en ja, daar is wie gebleven toen. En het grappige was dat op een gegeven moment Quinn Warmerdam, de tekstschrijver van het nummer Vastelovensmeetje, dat is van W3 dan. Die mailde me op een gegeven moment en zei van, goh Andy, ik heb een nummer, maar ik denk dat het veel leuker is als je dat met iemand samen gaat doen. En ik heb eigenlijk wel alleen maar zijn gedachten, Roy Willems. Ik zeg, goh, dat is wel heel toevallig inderdaad. Ja. Vond ze dat ook meteen leuk? Ja, ik hoor eigenlijk ook op zoek voor een vastelovensliedje, gaat moderners. En toen had ze gezegd van, ik gewoon, Gwen vragen. En dan zei ze, hier bij Marathon, zei ze van, ja, waarom schiet dat niet naar het LVK? Ik zeg, ja, ik zal Gwen eens vragen of we nog nummers mogen inschikken. Maar hij zou er dan zijn limiet, zo en die eigenlijk ook wel bij. En toen is Gwen ook gaan denken van, hey, misschien is dat nummer wel gaat voor een twee. En daardoor heeft hij Andy weer in de mail geschikt van, ja, vind je het leuk om dat samen met Roy te doen? Ja, dus puzzelstukjes die eigenlijk helemaal in elkaar vielen. Dat wordt wel grappig. Ja. Ik zie nu aan het inzingen. Wat gaat de komende weken nog allemaal gebeuren? Inzingen inderdaad. We zijn ook druk bezig inderdaad met een stukje promotie van ja, wie gaat ervoor zorgen dat de liedje kennen natuurlijk. We hebben ook een aantal optredens samen. Daarneven gewoon weer het nummer 8 december inzenden. Dan moet het bij het LVK zien. En dan krijg je dus het hele molentje van goh, eerst de hoofdjury die gaat bepalen of het halve finale waardig is. En dan gaat het beginnen natuurlijk met de finales of met de halve finales in januari. En hopen we uiteindelijk in de finale terecht te komen. Nou, vergundig met veel plezier en verwens je veel succes vergundig volgen. Dat LVK-nummer, dat moet gescoren. Dat moet onder de luik komen. Dat moet bekend worden. Bij deze, wil dat de LVK-nummer nog eens huren? Ik huur het al. Van het liedje en zingen van de week zijn voor nu op die eerste keer dat je samen eigenlijk op de bühne staat. Wie is het bevallen, Roy? Ja, ik hoor, als je de reacties ziet van de lui, ja, geweldig. Ik vond dat echt, dat is super. Dat is, ja, heeft ze ook nog een keer gaan doen nu. Hè? Ja, Andy, ook voor dich? Ja, dat is wel echt gaaf inderdaad. Dat is ook weer, als je ziet dat iedereen al... grappig is inderdaad, de melodielijn is blijkbaar zo aansprekelijk dat ze nu aan mis... Vastelovensmeetje... Mitsies zingen. Dat is echt leuk. Ja. Wat ga je nu de volgende stap horen? Het nummer is nu ingezonden. De hoofdjury die gaat zich komende week beraden inderdaad. Dat zijn 48 lui die hun meningen voor gaan geven. En dan is volgens mij, even denken, de maandag voor de Kerstmis, volgens mij is het 22 december, krijgen we de huur of er in de halffinale zit in ieder geval. Dus, en dan gaat het circus echt beginnen. De kleur op 10 gezicht, dat betekent ja komt niet mee. En zelfs in een vals getwant, dat klinkt gewoon van day. Ster als onwichtig geworden, maar ik wist niet meer. Ja, Roy en Andy, we hebben net met u gesproken en verdachten dat je niet door was. Maar vertel, wat is gebeurd? Uiteindelijk is er een fout gegaan met de regio-indeling. Want ze houden het plaatsje Meers, wat waarschijnlijk houden ze bij de regio Maastricht, Mariëland, Heuveland ingedeeld. En dat veel, dat zat er niet bij. Hè. Nee. En daarom mochten we uiteindelijk dan toch, omdat we van deze regio toch de meeste punten houden om er aan te sluiten. Dan mochten we aansluiten. Dus de strijd gaat nu weer? Ja, the story continues. We gaan gewoon door inderdaad nu de strijd daar wat te vieren. We gewoon lekker voor inderdaad winnen of strijden naar de halffinale of naar de finale van het LVK. Ik denk dat het hier is. Ik hoor het tenminste, anders ben ik fout. Ik dronk. En dat is in de zomer. Nou, dat nemen ze heel lekker. Dat is jammer, maar ik ga even om de hoek. Kom zitten. Oh, ik moet er ook om. Ja. Andy en Roy, ja, eerst niet door, toen toch even door, maar nu werd helaas afgevallen. Wie voelt het?
ja, wie voelt het? Dit is moeilijk, maar dit is de realiteit. Nee, even. Nee, ik moet zeggen voor... is dat de slukste? Oké. Nee, voor wie is het in principe overstongen. Dus we zijn niet teleurgesteld. Het is altijd jammer. Maar het is een leuke aanloop geweest en gezellig. En ik hou het sowieso al niet willen missen, vooral de spanningen en zo. Nee. En de optredens, wat we met een hebben gehad. Dus, Kijk ze terug op de afgelopen periode aan. Ja, heel leuk. Ik moet zeggen, dus dat we net al een stiekem druk gehad. We gaan het volgend jaar doen. Dus dat roffel. Nee, maar dus we wel zeggen inderdaad van ja goed, we hebben wel lekker super leuk gehad. En in principe hebben we hebben de halve finale bereikt en we hebben 218 liedjes ingestuurd. En daarvan zijn we 61 geworden. Ja. Van de 60. Nee, maar dus in dat opzicht mogen we gewoon tevreden en trots zijn. En ja. En we gaan gewoon lekker door. Dus ik bedoel, de vastelovend gaat nu eigenlijk pas beginnen. Hè? Dus we gaan lekker door promoten met het nummer.